Net al te volle publiek bij de training, maar Cambuur is wel los maar de targeting op het nieuwe seizoen. Dat in de eredivisie een paar duizend man kwam te zien bij de eerste training, wie het nou zo'n 600. Jonken het feit dat de Ljouwers dus nou eerste divisie spelen, komt het tik doordat Cambuur nou jeder begint als oors met de training. En nog net al te volle nieuwe spelers onlutsen had. Maar eerst 11 spelers had Cambuur verlitten. De scouting maakt dus flink aan de bak. Dat heb je natuurlijk liever niet. Ik wist wel dat een aantal jongens weggingen, dat is duidelijk. Maar ja, het is wel een beetje tegen dat er net even wat meer zijn gegaan dan we gedacht hadden. Ik verwacht wel dat we, hoop ik, komende week hier een nieuwe aanwinst kunnen presenteren. Maar soms lopen dingen heel op het laatste moment toch nog mis. Dus we hebben nog een hoop te doen op de transfermarkt. Ja. Heb jij een idee wat de meest gehoorde zin is die ik hier tijdens de eerste training gehoord heb? Nee, vertel maar. Er moet nog wel wat bij. Ja, nee, is duidelijk. We zitten op 15 eigen jongens en 2 keepers, dus dat is 17 man. Ja. Dus wat ik al zei, een stuk of 6, 7, niet precies op de aantallen. Maar met name middenveld en met name voorin, daar moeten we bij en dat zal uiteindelijk ook zeker gebeuren. Cambuur had al wel 2 nieuwe spelers onlutsen. Jonken Alwin Daniels van Dordrecht is dat keeper Jesse Bertrams. Hij speelde bij Jong PSV en verliene hier in de eerste klasse A in België bij Lommel United. Het is een aardig hoog niveau. Dat zijn zeg maar de beste 8 clubs van de Jupiler League hier eigenlijk. Dat hebben ze in 1 competitie gedaan en die spelen allemaal 4 keer tegen elkaar. En dat zorgt er wel voor dat het niveau heel hoog is. Ja. Dus je speelt eigenlijk 4 keer tegen de top 8. Is dat een hoger niveau dan de Jupiler League in Nederland? Tenminste, de competitie waar jij nu in gaat spelen? Ik vergelijk het wel een beetje met top 4 Jupiler League en de laatste 4 Eredivisie. Ik denk dat dat ongeveer het niveau is waar je het kan vergelijken. Ja. En waarom heb je ervoor gekozen om weer terug te gaan naar Nederland? Nou, natuurlijk Cambuur klopte aan en fantastische club. En de ambities die ze naar mij uitspraken. En dan kan je gewoon bijna niet anders dan hier naartoe vertrekken.